Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. They say do unto others Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Joert, we hebben mij één gast aan de tafel hier in het Omroep Friesland café. Er is een man die ik goed ken intussen, want hij is net alleen een collega van mij. Ik ben in een lestek nog met hem op tour geweest door heel Nederland heen. En dat hier werd krijgen mijn oorgast Harry de Jong. Die hier een boek schreef over de rock'n'roll verhaal. En meisje bij wij langs de theaters gingen om dat verhaal van dat boek te vertellen. De muzikant in dat zeilschip zit nou bij mij aan tafel. Ivo Poelsma, want het is een muzikant, schreeuwer en vooral ook fietser. Zit ik er maar even bij. Ivo, mooi Slieper, dat doe ik 8 uur een dag, hè? Welkom. Ja, dank wel, Willem. Hoe is het? Ja, wel goed. Ja. Ja, bedankt ik. Ja. Mooi. Ja. Zuster ik goed doet. Dankjewel. En Renak Duno, hij is dus ook in heel leven, net als mij al muzikant best, maar ook muziekleefhebber in hart en nieren. Vooral het oude werk interesseert hij, denk ik, wat meer dan het moderne. Mag ik het zo Ja, stellen? dat klopt absoluut. Ja, ja. Die vallen heeft voor die oude muziek. Waar komt die bij eigenlijk? Ja, als liedjonkje al, wat ik dan me confronteerd, dus hard wie een jazzliefhebber. Dus via dus hard Louis Armstrong, Ella Fitzgerald. Dus men wie krijg een paar jaar jonger dan dus hard. Dus die hier als jonge vrouw wil doen is dat Bill Haley en Johnny Ray en zo. Dus dat wie krijg weer een orenstroming in de Amerikaanse muziek. En mijn oudste broer wie moest vluchten op Chuck Berry. En daar heeft hij mij gek mee maken. En nou ja, alles eromheen om muziek uit die tijd. Dus natuurlijk Elvis, Jerry Lee Lewis die recent verstoren is. En dan kiest waar kant nu. Dan kiest vooruit in de tijd. Dus nou de Beatles staan en de Stones, dat die ik wel. Maar dan kiest ik achteruit. En dat vond ik eigenlijk volle nieuwsgieriger. Want dat wie wel oud en het bestier al, maar onbekend. Want dat was natuurlijk net draait op de Nederlandse radio. Ja, misschien is een enkel nummer van Louis Jordan of zo, als het maar zo hiest. Bij Skip Voogd of zo. Maar dus dat wie braak terrein. En dat vond ik fascinerend. En het is gewoon hele goede muziek. Ik denk toch vaak dat de populaire muziek bij de rock'n'roll begon. Dat is de mythe, en dat klopt ik wel. Een mythe zit ik wel een kern van Wierit in, maar het klopt ik weer net, want daarvoor had ik fantastische muziek maken. Ik zou de muziek van, daar werd dus hard van houden natuurlijk, Louis Armstrong, maar die volle meer muziek en onvoorstelbare rijkdom. En dat komt natuurlijk wel geer in de jaren 50, maar muziek die het op in alle soorten op een heel heet niveau spelen wordt. De country, de gospel, de rhythm and blues, de jazz zelf. En natuurlijk die nieuwe vorm van muziek, de rock'n'roll. Oh, dankzij de Amerikanen? Tot die tijd wel. Hè. Dan kwam natuurlijk in de jaren 60 het programma ook gewoon een onvaste, stevige blues van Pee Wee Creighton. Maar dat intro, ja, dat broekte de Beatles later ik weer. Die hebben dat dan ik weer broekt. Bij Helter Skelter eigenlijk. En heel veel mensen tochten dat van eind weer. Maar dat gebeurde dus 10 jaar al in Amerika. Maar ja, die Engelse jongens namen dat die jaren 60 uur. Maar tot die tijd, wie populaire muziek. En dat, ik vergelijk het tot maar een rivier, hè, maar de Mississippi Zee. Maar die heeft al je zijrivieren. Ja, en die muziek is ik een soort rivier met al je zijrivieren. En dat voelde al je plak in Amerika, in de grote steden. Maar vooral ik op platteland.
En Amerika als land, maar eigenlijk, ja, het zijn ook twee werelden. Hè? De Native Americans, haast de zwarte bevolking, maar ook de Europeanen die daar op een gegeven moment heen gingen binnen. Ja, de zwarten ben er in de helle, hè? Ja. Ongevraagd. Maar even vanuit de muziekcultuur, ben dat de drie pijlers waar u al hier ontstingen is? Ja, de Native Americans, die invloed van de Indianen hebben Of dan... die te volle al kapot maken? Die wie, volgens mij net zo heel grut. Die verzwakt wie er zelf? wel, maar dat wie on de zijkant. Dat wie echt on de zijkant. En er waren... we gingen straks ook iets van Hank Williams draaien. Die maken noemen Kaleidja. Dat draaien we net. Maar dan weer het onderwerp Indiaans. En dan bezocht ik een beetje die sfeer van... wel degelijk de eigen muziek van de Indiaan erin te stoppen. Maar de twee echte grote stromingen... hoofdtakken van de vier. Dat is het Afro-Amerikaanse. Dat is natuurlijk het ritmisch van een groot belang west. Amerikaanse slaven uit Afrika komen naar Amerika. Mochten ik geen instrument meenemen of zo. Dus die moesten alles maar hun lichaam doen en zelf instrument maken. Het makkelijkste om te maken is natuurlijk een ritme-instrument. En daar weten ze toevallig dat heel goed in, want dat speelt een belangrijke rol. En in de witte stroming, zeg maar even zeggen, dus de Europese stroming, de folkmuziek. En dan vooral in eerste instantie de Schotse en de Ierse folkmuziek, denk ik heel erg. Hè. Er komt de bluegrass ik weer uit voort. Maar ik wel Oost-Europeaanse muziek, want ja, ze kwamen ook uit Europa waaien. En Europa hier natuurlijk een rijke geschiedenis als het om muziek gaat. Want dat is wel weer typisch, denk ik, voor de creativiteit van mensen. Dat je van het continent Afrika en het continent Europa... om welke reden dan ook in Amerika te leren komen... en daar een soort mengvorm ontsteert. Ja, muziek... En de origine... Amerika is natuurlijk heel apart land. Hè? De rassenscheiding. Daar is natuurlijk eerst de slavernij gewoon. Toen in de jaren 60 van de 19e eeuw, de eerste helft van de jaren 60, kwam de burgeroorlog en wat de slavernij afskaft. In theorie waar ik afskaf, maar in de praktijk voelt dat nogal oud. Hè? Ze hoefden maar iets te dwandernegers of ze kwamen in het gevangen en dan moesten ze zwieren lichamelijke arbeid verrichten. Dus werden ze eigenlijk gewoon weer slaaf. Of ze werden boen aan een grote plantage die er nog wel degelijk werden. Op een gegeven moment heb ik in de 20e eeuw de Black Migration gewoon. Dus op een gegeven moment gingen ze vanuit het platteland naar Chicago en naar Los Angeles. En vond daar ik weer een vermenging plaats van de plattelandstradities maar de stadstradities. Maar daar is Amerika natuurlijk heel apart in. Amerika is een continent, hè, dus ik net een land natuurlijk. Het is volle groter als Nederland, of volle groter als Frankrijk of Duitsland als Engeland. En volle groter als die landen bij elkaar. Maar die invloed had er altijd west. Aan de ene kant natuurlijk de fascinatie van de blanken voor de muziek van hun slaven. Dat is toch... Aan de ene kant toch, het is primitief, maar het diert toch wat moois. En sommigen moesten er niks van hebben natuurlijk. Maar als het muziek maakt, dan kiest er net omheen dat wat mooi die doet. Dan best gevoelig van muziek. Dus dan best ik gevoelig van wat die muziek van die slaven teweeg bracht. Maar dat wie oorsom natuurlijk vooral vanuit de kerken. De gospel is natuurlijk het product van de blanke cultuur. De zwarte gospel, die is ontstaan omdat de negers geconfronteerd waren met het christelijk geloof. En daar zie ik weer een aspect in van de Joden die in de Bijbel wordt het beschreven die uit Egypte waren en hun eigen volk werden. Dus dat die zwarte slaven, die herkennen zich daarin. Hè? Die dachten van ja... Wat de Joden kennen wij zijn dus eigen volk. Dat is nota nog een spanning in Amerika. Hè? De keuze die je maakt als zwart bent in Amerika is of aanpassen, of eigenlijk altijd in het verdomhoekje zitten,
Of zei ze van Black Pride en wie is op de Afrikaanse roots. En zei ze, we ben een natie binnen een natie, zei ze maar. Dat ben eigenlijk globaal zijn de drie keuzes die het maken worden. In de muziek zus dan gebeuren. Nou, de bluesartiesten Willem van de laatste die laatste 50 jaar. De bekende bluesartiesten. Wie ben dat? Dat ben al je blanke jongens. Dat ben al je witten. Hè. Dus het is heel vaak dat de zwarte muziek oernaam wordt door de blanken. En dan nemen de zwarte er eigenlijk weer afschier van. En dan gaan ze wat oors van. Dat is in de jazz heel sterk te zien. Hè. Dan de swing en dan de bebop. En dan wordt het steeds weer oors. Want dan hier het gevoel als pak het weer van uw oude. Maar van uw eigen weer wees. En dan dienen ze weer wat oors. En soms slagen dat beter dan de ene keer beter dan de andere keer. Maar die bevruchting heeft er natuurlijk altijd west. En dat vind ik fascinerend. En daarom had ik het nog. Ook om muziek te draaien. We draaien op het begin van dit programma. En toen nemen ze het al even. Pee Wee Creighton, Do Unto Others. Waarom dit nummer en waarom? Ja, vrij willekeurig. Het liefst zoek ik natuurlijk gewoon een uur lang alleen maar plaatjes draaien. Gewoon Louis Jordan, Wyona Harris, Winona Carr, Sister Winona Carr, Ruth Brown. We doen nog eens een deel 2. Praat wel. Maar dus ik mocht 4 plaatjes kiezen vandaag. Dus ik heb wat verschillende stromingen naam. Maar al uit de jaren 50. Die houdt een beeld dat er wel degelijk meer wie dan alleen nog rock'n'roll. En ik denk dat we nog Hank Williams draaien gaan. Ja. Nou, dat is natuurlijk country. Dit is krek van 1950, nevens mij dit nummer. Maar hij is natuurlijk verstoren op 1 januari 1953. Maar hij heeft bij de jaren 50. Waarom echoot Hank Williams nog steeds volle meer als oorartiesten voor zijn generatie? Nou, er ben meer van zijn generatie die het nou echo, maar altijd om country muziek gaat, is hij een van de drie grutten. Dat is de Jimmy Rogers, die weer het eerst. Toen kwam Hank Williams en toen kwam Johnny Cash. En dat ben de drie grutten gewoon clear. Ja. Waarom Hank Williams? Eigen versjes schreeuwen, hele goede versjes. Teksten die de oorswieden als de doorsnee popversjes van roze dromen en de roze wolken en de liefde. Dat ging over het echte bestaan. Ze nemen ik wel de hillbilly Shakespeare. Hè? Dat is natuurlijk aan de ene kant toch wel een jongen van het platteland, een hillbilly, maar het weer een soort Shakespeare. Leuk parallel met Shakespeare is de heel soort mensen altijd toch even Shakespeare. Die amper een handtekening dat het Shakespeare net west die dat maken het dat het Francis Bacon of zo. Daar ben al je theorieën over. Dat is een soort schreeuwerscollectief hier. Ja, dat hij het, want dat kon. En dat is een beetje bij Hank Williams ik west, want die hier een soort manager en die schreeuwen ik versjes en Fred Rose wie dat. Dan ben ik met hij schreeuwt die versjes wel, maar Fred Rose maakt er mooie versjes van. Dat is natuurlijk onzin. Maar dat is wel een grappige parallel. Nee, maar hij wie gewoon een fantastische zanger. Maar zijn noemers, als je er een piekenvel van krijgt, dan heb je een gevoel van muziek. I can settle down and be doing just fine till I hear no freight rolling down. Dat is een soort sport al decennia lang om te zieken naar de eerste rock'n'roll plaat. Dat vind ik wel leuk. Maar dit is geen rock'n'roll. En er is zoveel muziek maken die geen rock'n'roll is en wel heel goed. Dat vind ik mooi. Wat ik zei, al die stromingen, al die verschillende stromingen. Het is zo'n rieke cultuur. Die muziekcultuur uit Amerika, uit het midden van de vorige eeuw. Onvoorstelbaar. Ramblin' Man, Hank Williams. En je meer de stem al even. Mijn gast van Joert, en krijgt niet skekelen, Ivo Poelsma. Hij maakt het graag muziek, speelt het muzikant, is druk de waan met de geschiedenis van de muziek, maar daar hebben we het al even over. Ja. Vooral de rock'n'roll en de Amerikaanse kant, zeg maar, interesseert hem bot. Maakt ik screwer nemen? Of best lezer vooral?
Ik lees vooral natuurlijk, maar ik schreeuw ook wel een soort uit mijn leven lang al. En doe het nou ik op het feit dat ik aan next ben, maar de grootste, de best verkepende boek van vorig jaar. Hè? Maar is het wel even uitlezen, ja. Oké, ja. Nee, ik schreeuw onder, ik zit ook op Facebook en dan schreeuw ik onder verschillende namen. Hoeveel namen haast? Een stuk of 4 of zo, weet ik En niet. ben je al hier bekend of net? Nee, dat is net niet bekend. Maar dat doet Maar ik hoe niet. kunnen wij nog weten dat toen wel mij werken haast het boek van... Nou, Lale. Cool, hè, vorig jaar januari kreeg ik een berichtje van een famke, dat heette Lale Goel, dus op beste manier Langgraf, want onder die naam volgden ze mij, dat wist ik niet eens op Facebook, Herman Langgraf, is een van mijn pseudoniemen. Beste meneer Langgraf, ik ben een boek aan het schrijven, een islamkritisch boek. En ik wil een aantal uitspraken van u gebruiken, want u verwoordt dat veel beter dan dat ik dat kan. Waar is die uitspraken dienen? Op Facebook. Altijd op reactie op haar? Nee, gewoon dat leeste ik dan op Facebook en zij volgde dat blijkbaar. Ik kon haar eigenlijk niet, want zij reageerde nooit op wat ik skreun, maar ze leesde dat dus wel al. Ja. En dat is ook prima. En ik zou nog voor de grap naar huis nou een bestseller wordt. En ik zei wel graag bronvermeldingen. En als het onder die nou pseudoniem? Ja, zit ik in het boek. Dat is een bestseller. Ja, maar de naam Ivo Polsman zit er dus net bij. Nee, Herman Langgraf. En, maar ik zou als het nou een bestseller wordt, dan ook wel een bosje bloemen of een doos bonbons van de graf. Ja, dat wordt natuurlijk net een bestseller. Doe maar even. Maar op een gegeven moment dacht ik, kwam ik die namen. Ik denk, die namen ken ik ergens van. Die zie je in talkshows en zo. En toen kwam ik even vandoor. Dat is de Lale Goel. Ik ga leven is het best verkochte boek, Nederlandse boek van vorig jaar. Prijswoen. Ze is nog wel, altijd door hoofddoekjes hier bijvoorbeeld. Nou, dan zit zij in de talkshow. Dus dat dan heb ik een beetje contact mee zo nou en dan. En dat vond ik wel een eer. En ik heb op een gegeven moment, ik ben slim ziek geweest, toen heb ik gesturfd. Er zit meer dan 100 citaten van mijn broek. Dus ik voel mij zeer vereerd. Dus in die zin ben ik wel een beetje een schrower. Maar ik schroom mijn leven lang al. En net om te publiceren. Dat ik het mooi publiceren vind. Dus. Het is, er is gewoon onder een orennaam nog wel van mij ooit een dichtbundeltje publiceerd toch in. Die vond dat nieuwsgierig, die wordt het dan doen. Dus dat vind ik dan ook wel weer prima. Maar ik ben er op zich net op uit. Maar het is wel leuk als er een boek verschijnt en dat wordt een bestseller. Nou, het is natuurlijk net een bestseller vanwege die citaten van mij. Het is het verhaal wat zij vertelt door haar leven, wat het een bestseller maakt. Dus ik moet net nooit meer scoren in. Maar het is wel heel leuk. Waarom dorst het op social media? Viest dat social media het plak binnen om te discussiëren over in dit geval hoofddoekjes en de islam? Ja, Twitter en Facebook hebben het heel veel gediscussieerd op dit stuit. Twitter, Facebook. En Twitter is echt een riool. Twitter is echt verschrikkelijk. De leugens die er verspraat worden door mensen die zodra wat zij dan vaak nemen, de mainstream media, iets wat net helemaal klopt, dan vleeren ze in de gedien, maar dagelijks pompen ze de leugens, de gefabriceerde nepberichten de wereld in. Wat is dat? Het is verschrikkelijk. Is dit het spel om de macht of ben het het is haat en het is boos binnen op de wereld? En boosheid en vul maar in en angst en ik weet het al net. Maar op Facebook heb ik vind ik noffelijker en daar heb ik een soort gemeenschap je creëert met oren en die hebben dat creëer maar ook natuurlijk weer in je hoe dingen wel gedachten uitwisselen kennen of je ontdekt iets leuks of ik plaats foto's of zo en dat vind ik wel heel noffelijk. Het is behind een liedgroepje mensen, er komt er weer eens in bij, er gaat weer eens in voort. Maar op een normale manier met elkaar omgaan, werd volgens mij social media voor bedoeld binnen. Dat ken en dat wel op Facebook. Zit er een verschil in dat opzicht in Friesland als provincie en de discussies over taal, cultuur, et cetera, en het landelijke? Want toen had hij vooral landelijk eigenlijk uit letten, denk ik. Hè? Ja, maar ik viel me echt een Fries. Ik schreef gedichten wel en dat doe ik dan ik wel eens niet Fries, maar mijn memmentaal eigenlijk is Nederlands. Ik ben Nederlandstalig grootgebracht. Als jonkje wil ik Fries praat. Gewoon op school en samen met vriendjes en zo.
Maar ik denk meestal in het Hollands. Ik denk ik wel in het Fries. Dus dat maar dus ik mag meer vaak ik wel opponeren als een Fries. Dus wel, als het dan weer gaat over... Mijn mem is van oorsprong Nederlands, maar die stamt al van de lapkepoep. Dus die is Duits. Dus ik mag me wel een beetje stiekelig opponeren van... Ja, ik ben maar een immigrant als door immigratie gaat of zo voor de helft. Maar hartstikke een Frieske pseudoniem? En ik ben geen Nederlander, maar een Fries. Dus wel dat het dan over... Nee, maar dat is vaak juist volgens Herman Landgraf, want dat is meer de prozaïsche figuur. En die horen... Dat ben meer dichters die gedichten schreeuwen. Dus die pleert ze meer. En dat het gaat net om discussie. Dat ken wel. Dat gaat gewoon op poëzie dan. Dus ik maar zeggen. Maar Herman Landgraf is ja, die heeft het ook politiek of over ja, et cetera. Wat lezen ze toen vroeger? Ik ben heel let begonnen met lezen. Ik kom uit een boerenfamilie. En we moesten koolmelken en we moesten mjuksen. In welke hoeken van Friesland houden we het nou? Ja, het echte Friesland. Dus Westergo. Ik ben geboren op Kjeldik in Ljouwert. Toen dat nog boeten de stad weer. En dat is nou een beetje het sportkwartier van Ljouwert. Maar de Stierusplaats, die is oudbaand. En toen ik in de eerste klas legere squallen, is toen nog net basissquallen, maar legere squallen, dus een keer of zo. Toen ben we naar Foens verhuizen. Dat is een gehucht. 3 plaatsen en een lietsplaatsen en een arbeidershuske. Dus 4 plaatsen en een arbeidershuske. Tussen Jorvet en Hilaat. En dus het is op een gegeven moment stop met boeren. En toen is een wemborkerij in Jorvet kocht. Nou, uiteindelijk is ik uit Jorvet Weigong. Het Geert maakt toen nog een boek hoeskenen. Oh god, verdween uit Jorvet. Maar dus ja, daar ben ik uitgebracht. En wij hadden dus, ja, dus wie lid van het boek en plaat. Dus ik kon wel eens platen via dat ding keepje. En dus mem vierde dan wel eens wat de keepje. En dan kreeg je, ik geloof dat het de kroonkeuze wie of zo. En dan kreeg je een boek van Consalek. Dus dan kost die nou boeken van Consalek die nog in plastic zitten. Van het doorzichtige plastic. Maar dus mem leesde heel enkel wel eens maar lezen. Wanneer dat bij begon dan? Toen ik 12, 13 wie of zo. Thea Beckman. En ja, dat kon toen, dat evolueerde zich heel snel. Dan gist ontdekken, dan vies lezen mooi en dan gist denken van wat valt er eigenlijk al je te lezen. En ja, dus dan gist in eerste instantie Godfried Bomans lezen en daarna gist Alfred Kostman lezen en dan dus ja, ja, nou lees ik alles wat los en vers zit, maar wel heel soort lees ik net, wist vol, een boek net goed vind, dan lees ik aan de kant en is het net benoemd. Maar die ken niet tussen als de fietsende lezer en de lezende fietser. Ja. Ja. Hoe hast u dat? Dat ook dus mijn verwoekse leven lang al. Ja, ik mag dat even uitleggen. Ivo fietst elke dag van Wurk, Ljouwert naar Wemplak, Bitgem. Dus ongeveer een uur fietsen. En dan op een fiets haast een boekje jippen. Ja. Ik mag het toch even. Ben je ooit ergens een pijltje op fiets? Ja, toen net aan het lezen weer. Toen net aan het lezen weer op fiets. Ik kan me een keer herinneren. Maar slaast het wel op dan? Was leest? Ja, natuurlijk. Ja. Er was net een spannende thriller of zo op fiets lezen. Want dan geeft er helemaal niet op. He, dus met lees dingen, dan lees ik het. En dan let ik wel op wat er om me heen gebeurt. Zo is het net. Dat ik dat net doe. Maar ja, ik ben dat savant. En ja, je fietsen een fietspaard 4 kilometer lang, rug uit, rug aan. En ja, en dan kom je er aan het warpje. Maar dan staan we rug zo. En dan zit weer een paar kilometer op een fietspaard. Dus het is altijd hetzelfde wat je zegt. Dus ja, maar ik doe dat mijn leven lang. Ik weet net beter. Ik weet wel van mezelf, heb ik ontdekt dat de meeste mensen hebben het net. Ik heb een vrij brede scoop met mijn blik. Ik zeg alles. Wist vol, als die vingers channel is, dan weet ik hoe vol als ik rug vooruit zeg. Dat zeg ik gewoon. En soort mensen hebben maar zo'n scoop of zo. Wist vol. Dat vind ik heel nuver.
Maar dus... ja, ik weet niet of dat een rol speelt, maar ik lees, maar ik zie wel heel goed wat er om me heen gebeurt ondertussen. We gaan weer muziek draaien. The Oh, Soul ja. Stirrers. Maar straks uitlezen waarom. Ja. Christ. Je wist al wie, Is al. wist al wie de leadzanger is? Well, I don't possess heart of the lamb, fine clothes or jewelry, sorrows or care. In this whole world, my life seems to be. I have a Christ who paid the price, way back on Calvary. Yes, he died. En geen rock'n'roll, hè? Dit is echt de gospel. Jaren 50. Ik hier een oren versie inhalen, maar Sam Cooke. Maar dit is ik, de Soulsters. Sam Cooke zong in het begin van zijn carrière bij de Soulsters, wie een gospelzanger van oorsprong. Dit is ik. De jaren 50 weer het hichtepunt van de zwarte gospel. Een fantastische hoeveelheid topartiesten die ik volle zaal lust, maar dat is weer een kerkelijk publiek. Maar het weer tegelijkertijd amusement en dat weer een hele grote sterren in die verbinding. Wat is er nog van oer anno 2022? Ja, weinig. De hele cultuur. Ja, sowieso de hele popcultuur. In de jaren 30 en toen kwam de oorlog ertussen. Maar in de jaren 30 begon de jeugdcultuur in Amerika te ontstaan. Die kregen toen al wat boezhield. Maar dat is natuurlijk geëxplodeerd in de jaren 50. Ben kregen boezhield, ik in Europa. Dus gewoon pick-ups keepje en platen om op die pick-ups te draaien. En dat is nou voorbij. Hè? Het magische van een capeje van een plaat bestaat niet meer. Dat is al je internet. Alles is beschikbaar. En dat het alles beschikbaar is het letterlijk waardeloos. Het heeft letterlijk geen waarde meer. Want er hoeft er net wat te vertellen. Het is permanent, continu alles beschikbaar. En dat heeft een mooie kant, maar is het als cultuurverlenging heel lang zoals met de popcultuur. De 20e eeuw is natuurlijk twee cultuurvormen met typeren van de 20e eeuw. De film en de popmuziek. Maar de popmuziek heeft heel lang een centrale rol spelen in uw cultuur. En vooral in uw jongerencultuur. Die mensen maken muziek, die artiesten. Maar die bieden een role model, zoals ze dat in Amerika nemen. Wat die een politieke uitspraak dienen, dan waar het naar luisteren, et cetera. Dat is in de jaren 80 is dat explodeert in iets absurds. Hè, met Live Aid en artiesten die miljoen verdienen in één keer. En daarmee is het eigenlijk kapot gegaan. Maar is voor de blues en de rock'n'roll als grote stromingen net een enorme grote stroming voor in de plak kwam, namelijk hip-hop? Rapmuziek, maar dat bestaat Die ook al hele zo'n de jaren 70. Hè? Urban culture. En Maar volgens sommigen al zo'n de jaren 60. dus dat is een explodeert natuurlijk. Ja, maar dat is als het weer over de rivier in die zijtakken van die rivier, dat is een zijtak die maar teruggeet en zichzelf herhaalt en herhaalt en herhaalt. Maar wel heel dominant is. Heel dominant is Naar de jeugdcultuur, voor hè? een deel, maar een heel groot deel van de jeugd interesseert zich daar net voor. Het er niks mooi en het net een alternatief in de muziek zien, wat ze wat maar kennen. Hè? De muziek zien het altijd een groot aanbod van verschillende. Hè, de koest in de jaren 60 van soulmuziek horen of van beatmuziek. De koest in de jaren 70 van disco horen of van punk of van ingewikkeldere intellectuele rockmuziek. Maar het is er nog wel. Oh, de hip-hop is wel heel groot. Het is er al in nog De Kendrick wel. Lamars van deze wereld. Maar er is geen ontwikkeling. Er zit geen ontwikkeling meer in. Er is geen vernijing meer. En het speelt het net met die centrale rol die het altijd ook heeft gezegd, maar die het een tal decennia gewoon heeft. Het ik maar smaak van het publiek te krijgen. Hè? Het publiek het, zoals ik altijd, het eigenlijk geen smaak. Het publiek heeft eigenlijk geen smaak, maar soms heeft het publiek smaak. En dat is heel erg natuurlijk in de jaren 60, maar de Beatles en Bob Dylan en wat toen grut waard, wie echt goed. En in de jaren 70 wie dat ik nog wel zag, maar dat is verlenging in de jaren 80. Tenzij is de hip-hop en dat is in de dance wat serieus neemt. Ja, maar Willem, is de dance, is dat een Alle jonge generaties gaan nou naar DJ's.
Nee, net alle. Maar Het zijn een Grut- iets alternatief clubje die daar geen zin in had. Ik bedoel, net iedereen, maar Het is cultureel- net iedereen houdt ik van de Beatles en de Stones. Het is cultureel van weinig belang. Het is nog steeds een business. En mensen gaan nog wel zo nou en dan naar zo'n dancefestival. Er zit ongetwijfeld een groep hebben die daar... het bepaalt hun verdere leven, grotendeels net. En er het een tijd was dan bepaalde muziek, dus daarom wie het centrum van de cultuur. Het bepaalde hoe mensen zich kleiden, hoe mensen in de vrouwen ontzeggen. Zoals toen die net met de rock'n'roll, maar Vetkuif en... Ja, maar dat is allemaal retro, hè? Dat is allemaal niet echt wat hier zit. Hè? De Imago. leeft is wel echt. Imago. Dat leeft is wel echt, maar hè? Dat zeg ik net. Dat heeft maar de rap nog wel een beetje. Maar dat is al 40 jaar hetzelfde. Hè? Daar zit geen creativiteit meer in. Dat is hè? Ik stel het een beetje zwart-wit misschien, want er gebeuren nog steeds mooie dingen. Maar het is net meer cruciaal. Het is net meer de kern van de cultuur. Wat weer er jij in Ivo Polsma's je leven? Het muzikantenskip of het laser-schreeuwskip? Ik denk, nee, de muzikant was net, maar luister naar muziek natuurlijk al vanaf de Klietswier. Ja, maar wanneer ben je begonnen met spelen? Dat wie ik vrij let. Ik denk dat ik 16 ben of zo dat ik mijn eerste gitaar kreeg van mijn zus op mijn jeugd of zo. Waarom? Omdat ik wel altijd ontzong wie en er wel met wanden wie. En toen had zij dat van mij kwam. Misschien weet ik wel zoontje of zo, weet ik niet. Dus, Die zit van jou die jongen een gitaar. en En dan loopt dat ding ergens in een hoek, want dat ding met standborden. En op een gegeven moment heb ik uitvoeren hoe dat moest. Ik weet niet meer hoe ik dat uitvoeren heb. akoestische gitaar? Ja, akoestische Spaanse gitaar, dus makkelijk te bespelen. Nou ja, en dan moest je uitvinden hoe ze akkoorden speelt. Sinds het internet kun je zelf zietje, maar ik wist net hoe ik dat wel moest. En ik wou dat ik net onhoor te vregen of zo. Dus en dan op een gegeven moment heeft een paar akkoorden. En dan ontdekt dat er een melodie op zo'n orkest. En dan, dat is fascinerend. Dat is Je hebt er dan over rood verdiept? een van de mooiste momenten in mijn leven. Dat ik weet hem, Love Me Tender van Elvis niet een keer kon spelen, omdat ik de akkoorden wist. Of iets van Eddie Cochran. Een fantastisch moment. En dan, ja, toen ging er bij mij nog een periode oorheen. En dan krijg je vrienden en die spelen in een bandje. En die op een gegeven moment houden de zanger er mij op. En ik zei, mag ik? Nou ja, dat mocht dan uiteindelijk wel. En nou, zo is dat een beetje ontstaan. Welke band wie dat? Ja, toen ik erbij kwam nemen, zat Ivo Astray in de Black Lungs. En waar zit hij erbij? Als gitarist, ik denk mijn beste vriend, al mijn leven lang, Sirik Andela. Daar speel ik nog altijd mooi. Dat is een fabelachtige gitarist en een muzikaal gehoor, wat ik jaloers op ben. Echt een ongelofelijke perfectionist, hè? En een perfectionist, maar alle nadelen die er ook zo nou en dan bij komen te zien. Vooral voor hemzelf kan dat nadelig werden. Want hij speelt het met mij zijn leven lang al. Maar ik zit onder zijn niveau, wist je wel. Hij kan op volle hege niveau spelen. Maar hij, omdat hij... Dat is dus net alleen nog maar perfectie. Ik weet niet wat het is. Maar in ieder geval, ik ben er heel blij mee dat hij nog altijd maar mee speelt. En dan speel je van feestjes en zo. En dan maar wie je met z'n beiden? Nee, er zit nog een toetsenist bij en nog een bassist. En misschien wie Jan Albert, ik al de bassist. Dat weet ik eigenlijk. Ja, Jan Albert wie de bassist. Jan Albert. Dat is ik nog altijd de bassistwerk maar speel je. Hoe heet die vraag? Maar die speelt Jan Albert Abma. Die speelt elektrische basgitaar. En ja, op een gegeven moment bloedde dat ik weer wat deed. En Luc Wietsma, wie drummer, denk ik. Ja, Luc Wietsma, daar hebben we letterlijk nog weer maar spelen. Een goede vriend. Die bent het nou in Portugal. Komt deze week één keer in het jaar komt hij naar Nederland. En dan geven we maar Sirik en Jan Albert en ik en Luc. En nog een andere vriend. Geven we maar 4 een Joens eten. En dan vieren we de vriendschap.
Maar los daarvan, ja, dus nou ja, op een gegeven moment bloedde dat dood. En ik heb nog, mijn Sierik heb ik ooit nog de heette vroeger Interrail. En dan gingen we Interrail, dan gingen we gitaartje, maar gingen we een heel repertoire instudeerd. En dan gingen we van stad naar stad en dan speelden we op stritten. Ja, dat was een avontuur. Maar toen kwamen we op een rondreis in een Duits stadje, nevens mij. En er was een soort markt of zo. En er speelde een rockabilly band. Ik zei, Sierik, dit is de muziek, dat mag wat dwang hier. Wat speel je hem dan op stritten? Van alles. I Can Get No Satisfaction. Pretty Flamingo. En tweestemmig. Heel soort. Maar toen en toen hebben we Jan Albertson. En was de contrabaskeepie. En nou ja. Zij is dat ontstaan. En dan is de oefening. En hier we eerst nog een drummer. En dan had ik een drummer bij kwam. En op een gegeven moment is Luc een skofke mooi spelen. Dus zij ben de Lucky Daltons ontstaan. Dat is natuurlijk mijn bandjewerk al meer dan 30 jaar mooi spelen. En hoe al in Friesland mooi spelen hebben. En ik heb er horen dingen nooit. Ik doe er nog horen dingen nooit qua bands en zo. Maar dat is wel de rode draad. En er zit altijd nog met Jan Albert en Sir Jan Albert en Skoftik eruit West. En daar hebben we een horenbassist Peter Bosma spelen. Ik ben een hele fijne bassist. Maar Jan Albert zit erbij. Dat is een band die hem in het hart zit, wist wel. Dat is ik wel mooi als mens. Ik ben natuurlijk een boerenzoon, zei ik al. En ik ben een beetje verlegen van oorsprong. En dat je in de grote stad opgroeit, is dat toch oorzaak wanneer je in een gehucht met fjouwborgerij en een arbeidershuisje opgroeit. Dan ben je toch wat mensenschuw. Je weet het net vol. Maar dat heeft mij heel veel zekerheid doen. Om een band te spelen en op een podium te staan en te merken dat mensen doen gaan en springen gaan en motion gaan. Dat voor mij, van mijn innerlijke ontwikkeling, ik wel van belang geweest. En het is het mooiste hobby die er is. Ik bedoel, lezen is mooi, schreeuwen is mooi, maar muziek is het mooiste wat er is. You're sitting there yakking right in my face. I guess I'm gonna have to put you in your place. You know, if silence was golden, you couldn't raise a dime. Willem, Moos Ellison. 51 ik weer. Geen rock'n'roll, absoluut geen rock'n'roll toch dit. Maar fantastische muziek. Your mind is on vacation. Your mouth is working overtime. Get to die, hè? Altijd. Van het verneemde Atlantic label trouwens. Hè. Dus, Ja, dat is een verhaal apart. Al die liedse labels. Hè. Er is natuurlijk de grote RCA, weet ik wat al, de grote labels. Maar er is voor een pad wie dat immigranten ik weer. Hè. Dat wordt altijd zijn. Ik trok bepaalde mensen op Twitter van de multiculturele samenleving is er is niks moois dan een multiculturele samenleving. Joden uit Oost-Europa, die kwamen naar Amerika. Het jazzlabel Atlantic is trouwens van Ahmet Ertegun. Dat wie een zoon van een ambassadeur in Amerika. En die wie slocht van jazz. Die jazzcollectie. Die wie in een jazzlabel, maar dat groeide uit tot een rhythm and blues label. Maar dat is nog een verhaal apart, die little labels. Ik heb een boek hoe de little labels Big Sound. Die hebben een hele grote rol spelen. Want die zeggen een niche. Hè? Die zwarte muziek, waar het net als commercieel interessant is, maar zij vonden dat commercieel wel interessant. En daar vond die vermenging plaats. Het King label hier van Sid Nathan. En die bracht noemen steeds eigenlijk 2 keer uit. Maar een zwart artiest dus een rhythm and blues artiest of een blues artiest en een country artiest. En dan soms wie dat noemen van een van die blues of rhythm and blues artiesten. En dan hoor ik wie dat Westkreun toch een country artiest, maar want die bediende eigenlijk 2 markten. De liefhebbers van de zwarte muziek, de rhythm and blues, en de liefhebbers van de country muziek. En ja, dus dat biedt elkaar ik net, maar ik gewoon het noemen 2 keer opnaam. Dat is fascinerend, vind ik. Maar goed. een echte liefhebber dus. Ik? Ja. Ja, doe ik toch? Maar dat is heel breed, hè? Dat is heel breed. Ja, heel breed, ja. Wat voor ier hast u gewoon?
Wat voor? Toen neemt het zelf alleen, bij Slim Ziek geweest. Dit is geen medisch programma, maar... Nou ja, ik herinner net met de Cape, maar ik ben als het goed is genezen van kanker. Blaaskanker. Het is, dat het 4 West, je behandelingen, chemo, operaties, bestralingen. De molen, de achtbaan, we hebben het altijd over haar. Ja, maar dat soort ziektes, ja, je hebt een mazzel of je hebt pech, wist wel. En ik heb mazzel gewoon, want als het goed is ben ik genezen. En dan kan het altijd weer omkomen. Als je niet een kanker krijgt, als je 10 keer gewoon hebt, dan komt dat het weer omkomt, is wat grutter. Dan had je het nog nooit gewoon hebt, dat je het dan krijgt. Maar dat is ik even vervelend. Maar ik ben heel blij dat ik weer zoen ben. Wat had het met die dingen? Of had het niks mee? Ja, nou als het wat om muziek hebben... Nou, dan is het maar van oude muziek en de meeste leven het meer. De best wel vaker de man met sterfelijkheid. En dan eerst wist hij mij confronteren. Ja, je leest en je scrollen en dat komt omdat je maar sterfelijkheid en vergankelijkheid bent. Maar toen ik ziek was, toch het eerste wat ik dacht van, nou, dan idee. Dan kan ik een idee. En toen dacht ik van, maak nou een bucketlist matje en dan bungee jumpen in Nieuw-Zeeland of zo. Nee, ik dacht nee, ik heb gewoon een mooi leven en dat wil ik nog een tijdje leven, dat leven. Blijkbaar gaat er dan bij mij is er een knop omgang. Ik ben heel erg gefocust geweest op zoenblowen en op goed sliepen. Maar op een gegeven moment ik kon net meer lezen, ik kon me net concentreren. Maar echt muziek luisteren, die me niks meer. Het muziek luisteren, dan kom ik in de diepste diepten, en bij mij is dat net zo heel diep, maar de diepste diepten van, laat ik het maar de ziel nemen, of van gevoelsleven. Hè? Dat bij mij net dieper als een plas, en bij die is dat de Noordzee. maar toch, dat kwam net meer binnen bij mij. Dat was heel nieuwe ervaring. Wie de deur dicht in dat opzicht? Ja. De kelder zit op slot? Ja. Ik ken het. Het is moeilijk om dat precies onder woorden te brengen. Maar ik zei het maar van. Ik kwam net meer bij mijn. Ik kon die rekken net meer. Mijn emotionele leven of mijn emotionele lichaam of hoe is dat? Een soort zelfbescherming of zo? En ik denk dat dat een gevolg weer van die knop die omgongen is van ja, ik moet overleven en dus is in overlevensmodus. Dus dat weer wel heel nieuw. Gelukkig is dat wel langzamerhand weer omkwam. Ik weet nog van Simmer, wie ontkuieren en het wie mooi waar en de zinnen wie het ondergaan. En ik weet in Bitgem, van Bitgem naar Bitgemolen, dan heeft nog niet komt het bos, het keerst wordt en zo aan de horenkant, heeft de grijden en ik is de horizon zien. En ik zie de telefoon in de hoorn en ik weer even net ontlezen, want dan ben ik bijna ontlezen, maar ik zie Roberta Flack, Killing Me Softly with His Song. En toen, boem, ging ik weer hier. En vanaf dat moment ging het steeds beter. En nou ben ik weer helemaal... Ja, nou is het, gelukkig is dat weer omgaan. Daar heb ik net ontwijfeld. Maar dat is iets wat... ziek wezen, maar die dwang als slim ziek best. Ja. Het is in die zin zet het die leven ik op een kop. Misschien verklaren. En dan kies weer... Ja. Op een paard als muzikant. Schoon en met de fiets, boeken lezen. Ja. Actief op social media. Ja. Is dat wat in leven zo mooi maakt, die combinatie? Ja. Nieuwsgierigheid denk ik is een drijfveer van mij. Ik ben heel nieuwsgierig naar mooie dingen en hoe dingen in elkaar zitten. En daarom schreeuw ik weer, want dat is ook een vorm van ordening. Hè? Daar heb ik dan misschien ik verlet van. Dat zal ik wel iets autistisch wezen misschien, dat weet ik niet. Maar je hebt mensen die reizen hier een soort fysiek. En dat denk ik in mijn holle. Ik reis hier in mijn holle tot te lezen. Terug, dat ken ik al. Als niet kent dat dan door een film te zien. Dan reis je toch ik. En als je muziek maakt, dan dat is ik een reis. Dat is ik een avontuur. En toch reizen soms ik nog wel grote stuk. Maar toen was die kort naar Antwerpen om te spelen. Ja, maar een paar dichters. Ivo Posma on tour. Maar een Lubertus de Vries. Onder oren, broer van die, hè? Maar doet het vaker, dat soort losse klussen? Dus nou en dan de laatste tijd, ja, dat schoot dan niks, hè? Dat is wel liefdewerk op papier, maar dat is hartstikke leuk om te doen. Dan ga je naar Antwerpen 3 uur heen.
En dan... Hoeveel nummers mij spelen? 10 minuten spelen of zo, of jouw nummers. En dan... nee, maar daar maken we een uitje van, denk ik. En... ja, toch Gabrielle, hè, die bij die stage doen. Gabrielle Terpstra, ja. Spoken word artiest. Ja. En ja, ik draag soms zelf ook wel voor. Ik wil die net zo vaak, hè. Ik vind uiteindelijk maar je gedicht natuurlijk lezen, maar ik vind dat voordragen ik wel heel mooi. Dus ik wil hinnen, wist vol in Kwarten. Het Melvin van Eldik organiseert heel vaak wat in Loud. In Kwarten het ik weer. En een soort programma, wie die dan uitnoemt als dichters. En dan ben ik goede voordragers. Dus als dat even ken ik dan weer heen. Ik heb natuurlijk een gezinsleven, dus daar hou ik zo vol mogelijk rekening mee. Maar zo'n denk van oké, ik mooi ze nou en ik wil even iets leuks doen wat die mijn beide famkes net leuk vinden. Ja, dus een vrouw en een dochter. Ja, een vrouw en een dochter. Ja. Mijn 2 grote liefdes. Het zit er haast op. En voordat ik die definitief bedankt, wil ik toch even naar de laatste plaat. Die komt van Jesse Belvin. Oeh ja, heel onbekend. Bij de Live hebben ze wel bekend een van de mooiste stemmen van de jaren 50. Jesse Belvin. Fantastisch. Dank u wel. Hij is net oud worden, maar wat een stem. Vind ik. Let maar jij aan de meisje. Good night, my love. Pleasant dreams and sleep tight, my love. May tomorrow be